vriend me wel een beetje sneek is. We binnen net begonnen. Dus ik weet niet wanneer de spanning te hoog wordt, maar tot nog toe gaat het best. We gaan nou dorp even in, misschien dat de spanning dan wat hoger wordt. De spanning wordt mij te heeg als het er vol eraan komt. Nou, wij vinden hechtspanning heel leuk. Ja, het is wel gezellig. Vooral de muziek en de meesten en zo. Ja, en ja, de muziek is ook wel grappig. En je zit zo op de cam en zo. Bij mij wordt de spanning te hoog als Elena bij mij naast in bed kruipt. Wanneer voor mij de spanning te heeg wordt? Hoog. Ja. Moeilijk, hè? Nou, mijn sterrengeval of mijn ziekte, zeg.